Goeiemeesken, we staan hier vanmiddag in de zinnen, maar ook wat bewolking. En de wind die helle aardig aan. Maar het was nog een mooie dag, het was noffelijk. Maar een temperatuur van 12 of 13 graden. Ja, de wind die helle dan wel wat aan, die was matig, gewoon krachtig uit het noordesten. En het heeft alles te krijgen, die tannen met de wind dan, maar een storing die er aankomt. En dan beginnen we met het waar van joen en vannacht. Dan schrijven we in eerste instantie nog opklarings in het westen van Friesland. Maar de bewolking neemt het toe en ik verwacht dat we ruimwetter krijgen zullen. In eerste instantie joen in het eerste van Friesland, maar later komt de hele provincie onder de delslag te zitten. Daarbij hebben we dan temperaturen die komen te lezen om bij de 4 of 5 graden boven Loon. Dat zo'n 6 of zo'n in het waardgebied. De wind die bloot stevig, matig en vrij krachtig uit het noordesten. Ja, en dan het waar van morgen. Ik zei het al, een storing. Morgen hebben we dus een zuiterige dag, een ruinerige dag en een bewolkte dag waarbij we de zinnen net of nauwelijks te zien krijgen zullen. Temperaturen dus wat lager, maximaal zo'n 10 graden. En de wind, ja, die wind is echt stevig. Ja. Het wordt een matige, onkrachtige wind, krijgt 4 tot 6 en die komt uit het noordesten tot het noorden. En dan het fruitzig voor de komende dagen. De storing die jouwt is nu nog wat bewolking en misschien valt er ook nog terug wat ruimwetter. Een heel soort zinnen verwacht ik eigenlijk nog net, maar misschien dat er letter op in de middag toch even een kniperig van de zinnen komt. De temperaturen die zullen al wel weer wat omheen rennen naar zo'n 12 of 13 graden. De wind die draait naar het noordwesten en ik op snijn hebben we te maken met een noordwestelijke wind. Maar dan is de bewolking toch al wat minder onwijzig. De zinnen komt er wat meer bij en het bloot ik droeg met 13 graden. Zodat het nou zit, takken we wieken, meest droeg waar. De ruimte voor de zinnen is er en een temperatuur van 14 graden.